License is bedrijfsnaam en License vertegenwoordigt twee brands. Het ene is Casimir Meubelen, een collectie van grootmeubelen, allemaal van mijn hand, mijn ontwerp. De andere is, noemt Vlaams, dat is een collectie kleinmeubelen en accessoires. En dat is meer een verzameling van dingen die ik leuk vind, dus niet altijd door mezelf ontworpen. We waren dringend op zoek naar financiële partners. Cultuurinvest is er eentje van geworden in 2009. Met die extra middelen die we krijgen, willen wij ons graag internationaal beter profileren. Dus met meer beurzen gaan of andere media hanteren, er gebruik van maken. En anderzijds willen we ook aan een sneller tempo nieuwe producten brengen.